te vermonterd, het rijdt op bankers voorbij. Zwaaiende rokjes als fronten en munderen alle krij. Tralalala, tralalala, la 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 la. Oh, heel gezellig. Ja, in de bus natuurlijk altijd. Nee, het is echt heel leuk. Prachtig, wij vonden het zeer vereerd. Ik zei later worden ze het mij mooi ontwikkelen. Gasterlaan is het mooiste laan van Ierde. Dat zeggen ze deszelfs. Dus het paard waarom naar Gasterlaan. Want weet je hem dat er in de tijd, in het begin van de 50er jaren, een muziekgroepje wie, de Fleurige Troubadours? De wie net zo volle en ze dienen dik nog oors als oors. Jaap Mulder van Recreatiepark Sondel jet iets, hij wie er de grote man van. Er zijn nog opnames uit 1952, maakt door de Rono in Greens. Nee, in 1953 had ze eigenlijk nooit weer Melko song. De koor eigenlijk nooit weer moeite. Maar bezongen ze deze tour ik net? Zullen ze er eigenlijk nog wezen? Ze even snoeien, we gaan naar Adem. De kopen krieten, schreeuw is warm beroep. Bij de eigen woorden en mijn laatste hoek. Goeie. Ja, dat wist je. Ja. Oh ja. Ik ben in Zodemadem. Jo, ben ik van Adem. Dat is hier vlakbij al hier. Ja. Ja. Zoon van de bakker. Van vroeger. Mooiste stukje hier, hè? Ja, dit is een prachtig plek. Ja. Maar de brengen, Ja. Zullen we het hebben? Ja. Mooi, dan blijft het hier er binnen. Ja. De goeie. Goedendag. Ik ben Sjertje Cinema van der Weert. Cirkje Cinema van der Weert. Hoor ben je. Ik ben zo'n zwart. Jeetje. Holly de Jong. Holly de Jong. Maar jij bent de oudste, hè? Ik ben de oudste, ja. Maar ik wil heel voorzichtig vragen. Wat dacht je? Nou, ik ga zitten rekenen. Je bent hoe het om het 80 heen? Ik ben 84. 84. Ja. Ja. Hier is de grote man, dat is... Jaap Mulder. Jaap Mulder, ja. Ik heb vanmorgen even in Sondelwest. Daar ga je. Dat is jouw bakermat eigenlijk. Dat is dus baker, maar ik ben niet volle bezig dat het sissen kennen, maar ze hebben ons levenswerk vernietigd. Ja. Daar is niet meer van over. Nee, maar er wordt wat beter kan. Hè? Dat is weer. Ja, dat is weer, maar die emoties die gaan ik maar voort. Ja. Ik ga er 23 jaar wennen. Ja, maar die oude bunkers, dat koet. Ja, dat is weer. Ja, dat is een zonde. Ja, nee, het is nou alleen maar beter geworden. Ja, nou hij jouw deputaire werd, hè? Dat is, ja. Wat vond je mooi, het muziekmeisje of deputaire werd? Nou, alles op het tijd. Ja. Muziekmeisje weer in de jeugd heel mooi en deputaire letter. Muziekstanden. Ja. En dus Verhalen vertellen, zoals de Joert. Jan Aukema begint al bij de door. Dus speelmeester naar je madam optreden. Speel op Helden bij Jaap Mulder. Achter in het bakje en ik kreeg een auto achter me. En ik viel op eerst wat, ben ik ringen naar Sengel. En dan ging het boete mee, nou stap. Ik nog zeggen, wie de wietpetten? En jou de wietpetten, wat ken je? Ja. Uit Heerenveen. Ja. Rijbewijs. Ja, ik net, no? Nou, bij mij, joh, nou, dan. Nou, je maar. Nou, hij zei, breng het er maar heen, hè. Dan ging ik wel even naar de Orlieta. Ik kom bij Bram zitten net aan de koffie bij uw stuur in huis. Ja, maar die 24 goenen gingen wel trouw. Ja, die gingen wel trouw. Ik denk, misschien heb ik een makje. Dat is mij ook om. Piers maar zijn maar. Want je kwam op een fiets, ik zei. Ja, ik ben hier in Oudemarm. Dan is het woon, hè? Ja. Nou, we zullen eens eventjes Ga naar binnen. waar we je moeten. Ja, kom goed. Kom goed. Oké. Ze zijn er klaar voor. Eerst naar de oefenronde. Moeten die cel nog geld hebben. En dan is het Safir. De zaal vol zitten.
Ja, dus en dan loeren wij stiekem tussen die namen terug. Meestal zitten. Als een op het toneel een broekje spelen, show, niet de fleur uit de ene strelen. Als de willen nog, door de zillen vlog, alle meesten ondergenen. Maar dan niet er staan, voordat en muziek, vergeet dan tijd en oren. Dat zijn Elsen niet, en ze hakken lief, in de fleurige troubadour. Daar komen ze weer hoor, hoi, het weekend jongens go, hoi, zie jou hoe van kunt doen, hoi, dan ga je in het station. Maar de fleurige troubadour, maar de fleurige troubadours. Ja, ze kennen het nog, de fleurige troubadours. Maar ze praat op het heden ljouwer. Oer vroeger, oer hun tijd. Nou, dat smaakt het. In dat mooie Gastelaan. Hier begon het. Recreatiecentrum Sondel. En Simmers treden we op in Sondel, in het vakantiecentrum. Dan spelen we ook voor die schoolband, hoor. Die kwamen er dan ook. Ja, dan koest jongens, ik was even ritselen, hoor. Maar die vrouw die snapte het. Ja. Ja, die stingen nu op te wassen. Ja. Nee hoor? Ja, ik was schadelen, ja. Het was een beetje dat zij co-werkte, maar ze zei ja, er weer verder niks op die dorpen. En dat werkt ze, dus we waren blij dat ze het weer. Het eerste wat er weer de Rode Kruisfilm ingepreerd in het lokaal van Christelijke Belangen. Dat we hier verzet zijn, maar toen maar de muziek wat leuk aan. Ja. Sint-Wurg gaat de jeugd naar disco's en weet ik wat. Nou, dat weet er helemaal niet. Maar je hebt wel een keer die dorpsfeesten, hè? Maar muziekkorps en dergelijke, dat was altijd wel fijn. Dorpsfeesten. Hè? Ja, dat is ergens het hechtepunt van dieren mooi. Nou, ik heb mandolineles en de weer gitaarles. Die banjo's hier les, accordeons. Moest altijd toch wel iets leren. Je kan niet samen een muziekinstrument bespelen. Maar waar joeg in de 50er jaren een mandolineles? Nou, daar ging ik voor naar Snits. Ja? Hoe ben ik aan mijn mandoline gekomen? Nou, die kochten wij bij de rapper in Snits. De rapper, ja, dat is de rapper. Nou had Jaap hem voor mij gekocht. En Jo speel je nou nog al jongen nemen op een mandoline? Nou, nee. Oh? Nee. Maar je had hem nog wel? Nee, ik niet meer. Ik ben trouwd en volgens mij hadden ze met hem toen wat oproemen en zijn in het voor te wekken. Op een of andere manier. Ik heb hem nooit... Ik weet het niet. Zo, in die tijd en bio hier niet zo'n grote toekomst. Als je hier nou dat je moet nergens vregen. Nou, dat hier wel kregen. Ja, dat hier makkelijker kregen dan dit. En bio zie je. Ja, wat wil je nou met bio? Daar moest je over reden. En ja, zag ik hoe dat. Ja, geit, maak een banjo. Ja, nou, wat ben je maar zo van denken, wat is dat? Nou, dat klinkt mooi met spelheid. Ja. Maar je vraagt, wat is dat? Ze weten niet wat bieden. Instrumenten, maar er moest ik kleding komen.
Je mag al strikken nou, denk ik. Ja, zeker. Er is nog een strik en nog een blauwe broek. En het over de koel nog krijgt, maar ja, dat wordt al wat minder. Het wordt wat minder, hè? Ja. Ik krijg foto's. Ik zei, ze is niet waar met. De weer net vol in. De weer, nee, dat is helemaal niks. Het is echt iets bijzonders dat we er dan kwamen. Ja. Ja, die optredens vinden het heel leuk. Ja. Maar waarom waar dat zo gruit, zeg maar zeggen? Grutter als gewonnen. Nou ja, we zijn alle keer enthousiast. En Jaap, dat weet ik wel echt in die de boer wel op. Ja, die koelfitri, hè? Ja. Ja, maar moest ik melken, hè? Dan is het eten. Oeh, dat weet ik wat. Eerst melken? Eerst melken? En dan worden we eens melken, hè? Ja, ja dan moet je wel even omsteen leren. Dat heb bij zien al wel eens leerd. Ja, ik ben er maar fietje. Ik ben het jongste famke. En ik heb daar heel wat bijgebracht, nou? Ja, ik heb protten van jou leren. En mocht je voor mij? Jawel, u zei de mem die vond wel dat Jaap, dat wie wel vertrouwd. En dus werd het tijd om even met Jaap Mulder te praten. Er wie neert. Er weer nog 3 orenclubs. Dat weer de Krontjong Club in Bantegeer. Dat weer Brouwers Accordeon Orkest in Gietjerk. En dat weer Marklanken in Samar. En dat weer het. En dan weer wij de vierde, de Fleurige Troubadours. Waarom heet die de Fleurige Troubadours? Nou, Troubadours, dat weer dus minnezangers. Dat bent normaal, je, troubadours? Ja. Dat heeft ik al niet gehoord. Maar dat weer minnezangers. En die minnezangers die zongen zowel fleurige lieden als minder fleurige lieden. En wij woonden nadruk aan op het fleurige. De hebben we moeten praten over de namen. Nee, als wij maar spelen, dan ga je de naam net zo volle schillen. We hebben een goed voorbeeld. Dat weer Vrij en Blij onder leiding van Wessel Dekker. En bij de VARA daar zie je de vlierenfluiters onder leiding van Johan de Boorder. En dat weer punten waar wij ons op richten. En zeiden, nou, als wij nou zo wat een beetje geerstald krijgen, dan zou dat heel aardig wezen. Toen hebben we de eerste revue eigenlijk gezet, Tutti Frutti. Dat weer in 52. En daar ben we niet volle de boer mee op geweest. Maar het weer een prachtige oefening voor onze grote revue, Lid ze maar komen. Waarvan wij een oordeel hier met de provincie inwees binnen. Je hebt gewoon een oordeel heen in de brug. Nee, gewoon een oordeel heen. Vonden ze dat mooi oordeel? Dat heb ik uit de recensies opmaatje ken. Dat op één slechte recensie naar de oren het allemaal mooi vond. Ze tilden, ze heeft mij de kute. En doosjes zo licht en zo vrij. Ik kon het te kiezen besluiten. Dus doet ik ze alle 3. Tralalala, tralalala, vrij je nou alle jaren, waarom doet de stouw alle 3? Dan krijg je met onder de jaren. De vierdags geef je erbij. Tralalala, tralalala, de troubadours, jongen, je hebt die nog in de oude stavering. Dan hing je hem Lid ze maar komen, die revue. Maar dit ben je hem al hier. Ja. Accordeon, duo, cowboyband, zang, voordrachten, dat ben je hem al hier. Ja, je hebt die in mijn lidse groepjes dingen. Abe Brouwer hier de geerstalling en regie. Die hier de teksten schreeuwen? Voor een deel. Voor een deel. Ja. Jo, hier ik teksten schreeuwen. Ik heb ik teksten schreeuwen, ja. Ik heb natuurlijk een geweldige vooropleiding gehad in die tijd ik al in Zondel. Daar moesten je bonte jongen verzorgen. En dan wie het zo dat ik dus een interview hoorde met de gasten. En dat ik dan in de pauze naar het kantoor vlieg. En dan maak ik daar een rimelerijtje op. En na de pauze kregen ze het met de gitaar weer waarom. Dus het denken over die dingen en het snel van op Jaap rimelitten, dat heb ik wel leerd. Ja. Maar een revue, daar moet je een heel soort woord van mij nemen. Ja. Je moet een bus hebben, lucht, loertechniek, materiaal erbij wijzen. Ging je hem alweer erbij regelen? Ja, dat hebben we erbij regelen, ja. Daar heb je een speciale meester voor. Ja. Maar je hebt wel een heel soort werken van horen. Ja. Je zorgde dat er aanplakbiljetten kwamen op. Ja, nee, maar ik bedoel, van die ene kwam het oor. Dus ja, we gingen toen, nou ja, dat neem je een actie geworden. Maar toen gingen we 50 euro voor de vereniging die dus uitnodigen. Dus ik weet wel, ik ben een keer
Ja, dan was ik 15 jaar nou, en dan in die tijd had ik die familie in Balk, want toen moest ik bij Houwerwijk naar een man om dat te bepraten. Om buiten doen we dat zo worden. Toen ben ik eerst met de bus naar Heerenveen, toen met de bus naar Oosterwonderhek. Ik lees toen met de vrouw erbij, ik zei hier hek een keer een fietsje en dat weer bij Hotel de Zon. Ja, dat is dat. Nou, en toen moest ik het looi snieren. Nou, die man wist niet wat er zei, dat er weer zei. En toen ben ik 15 hier. Dan is dat... Ja, maar dat vergeet je echt niet. Het is wel goed dat je dat doet. Dan hier ik een Solex, nam ik naar Snipperdijk. En dan was ik mijn zaal bestellen. Je keer bij de garage Solex hier week de hele dag turk ik die duiten terug. Zo'n heel gewone. Ja, dat kostte de Solex. Ja, ik heel dag onderweg in de zaal bespreken voor nou, dat weekend, ja, dat heb ik verdiend. Dus je gewoon zelf naar die plakken dat betalen dat plak net, zeg maar zeggen? Nee, we organiseren het zelf, ja. Als jij naar de zaal, wie koert alle keer en zo. En dan kwamen de meesten vanzelf op. Dat is, Ja, maar er kwamen de raambiljetten, nou, die moesten er dan niet meer ophangen worden. Dat dien ik al, ja. Dat ging ook bij de winkel langs, ja. Hoekstra wie altijd uw chauffeur. Ben je de 40 was chauffeur. De bus altijd, goed spullen erin. Ja. En ik kon me een podium opbouwen. Die chauffeur die wist het dicht. Ja, die wist het dicht. Die wist het dicht. Dus dat was een medewerker. Hij ried de bus, maar hij zet de coulissen en dat spullen. Wie de tijd van de Zuidwesten. Hier in Kalliger is ook een prachtige oude auto's al ter beschikking. Van de bakker en van een boer die een auto hier. En van Aukema die hier een taxibedrijf, dus die taxi mij. Nou, daar werden we allemaal maar intrappen. En al die coulissen die mij moesten, ik mij. Nou, het wie ik wel een voorstelling. Dat hebben we wat beleefd even zo. Dat vind ik een fantastische tijd. Met al die mensen die mij erheen reden bij al die plakken. In 1953, maar de storm daar in Zeeland, toen hadden we de uitvoering in Nijmegen. En toen hebben ze mij thuis gebracht en het was een verschrikkelijke nacht. Want alle bijmalen om. En dus met mijn hart die zit en vertelde in Zakkenas, ik denk, hoe komt dit hier? Maar een paar jongens van de club die hebben me thuis gebracht. En dus met hem zei, je moet er vannacht nog bij je bloed te sliepen, want je hebt er net waarom. Dus hij had alle broodjes gemaakt en sap en alles hebben ze hand. Maar de jongens zeiden, ja, maar wij kennen je net bloemen, want de telefoon wil ik niet meer. Dus dan winnen die ouders ook ongerust. De Nijmaardertoren is het symbool van Nijmegen. Als de toren niet meer in Nijmegen wezen, is een Nijmegen van de kaart. Want als je zegt, waar ligt Nijmegen? Oh, heeft dat dorp zo'n grote toren? Ja, ik zei, dat is Nijmegen, daar ga je wel heen. Dus die toren uit bij Nijmegen en Nijmegen in de toren. Nijmegen steekt een toren die dood is, die houdt al eeuwen lang de wacht. Hoe rood en jong van allerlei geslachten, maar uitert nooit de een of andere klacht. In vroegere tijd stier er een tjerke efter, de Spanjaards sketen hem der efterwaai. Maar nee, madem leert het punt net lezen, maar bracht het voet en toch net verder naar. De toren die raken in de 50er jaren in verval. Die moest gerestaureerd worden. Nou, dan kwam er een commissie op gang omdat wat volk te maken moest geld komen en er moest een actie gediend worden. Door wij als troubadours uw steentje er ook aan bijdraagt, droegen om daar een fest te maken en daar maar de boer op te gaan. Zo steed de toer, daar nou wat te vervallen. Maar mensen kennen wij er niet ontwaan. Nee, dat maat ons
en nou net langer wacht je. O, zeil de toer, u stal me neven Jan. Volle lof en leien had ik nooit iets voel. Wat ik hier dreamde had met leven joen. Zo de vieren kiemen, dat mijn het met rug. Mijn koe ik bankje, want hier langs me blauw. Ah, jongen, toen zit je daar vol van, jongen, dan molken in de bus wat hier en willen. Ja, dat vergeet je nooit meer. Van dingen van waar je alleen bent weet, maar dat vergeet je niet meer. Dat is zo prachtig. Maar wat weer er mooi aan? Je moest weer optreden, Ja. je moest zweten. Ja, nee, we derk willen. Ja, ik weet het, zie het erin. Ja. Gezellig het Ja, ach, ik zei later worden zo het mij mooi ontwikkelen. Ik bedoel, na je maar met iets plakje gebeurde niks, zou we crackers zijn. Dan wie dit nou wel heel wat hoors. Ja, ik vond het prachtig. En ik geloof niet in dit machine zien ooit een jong in dit. Lies? Ja. Denk je dan wel eens mij heel soort langsman die tijd weer waarom? Nou, een soort langspe, je moet er net over druwen. Dat geldt voor alle dingen. Maar wel maar een soort nog en willen, dat vind ik wel een mooie Friese uitdrukking hiervoor. Hem een soort van leert? Ja, verschrikkelijk soort, of zou ik niet met jou zou oreren kennen. Nee, dat hebben we al geleerd. Dat komt uit die muzikaliteit bij. Nee, muzikaliteit, maar ik teksten en conferences en al die dingen. De vrijheid om op een podium op te treden. Dat hebben we echt geleerd. En de orenmeester en ik. En in de rest van haar leven hebben we er alle een soort nog te willen van hand. Dat we niet alleen het doel die voor jou hier, maar letterlijk. Heb je een mooie tijd? Ja, een mooie tijd. Je binnen mij onderschatten dingen aan de gang. Maar zo'n jong programma maatje voor invulling van het 51 jaar wat men dat dier, zou je eeuwig weer bij u uitkomen. Dat je zegt, hé, die luiden hier toch wel iets wat nog net hier. Maar dan mag je ook rustig de skurf in had dat die maal al hier in dienst moesten en die vrouw al hier trouwden. Ja, dat werkt voor zo. Ja, dat het ophouden. Dat is weer. Ja. Dat werkt een hele dravige situatie. Die maken een mooi foto. Het is zo dat als we elkaar weer joggen en bij elkaar binnen, dan komt toch een verschrikkelijk soort van dat orde en wat. Maar ben we samen weer een groep. Ja, dan ben je samen weer een groep. Dus er zit toch een bindingplaats van die dus verder gaat als een PI. Ja. Je bent de familie troubadour. Ja, zoiets is. Ik ken het. Ja. De koppen krieken, schreeuwing warme roos, naar de eigen orde en mijn laatste hoes. Dit weer het laatste optreden van de fleurige troubadours. Na een week gaan we naar de Lemmer. Daar wie je altijd de Lemmerboot. De Jan Nieveen, die veer van Lemmer naar Amsterdam. Voor, in en na de oorlog. Had een soort belippen. Later kwam die boot weer in de Lemmer. Daarover, de Lemmerboot. Na een week in het paard waarom.